Goed, ladies, welkom bij deze extra live sessie voor de Passief Inkomen Academy, waarbij ik jullie ga laten zien hoe jij je eigen online product kunt creëren. Dat was een van de bonusmodules die ik jullie nog beloofd had, dus die gaat er aankomen. Is echt een hele mooie uitgebreide module en ik ga jullie even laten zien hoe je die straks kunt gaan doen. Dus ik heb een hele goede outline daarvoor. Die ga ik jullie hier even laten zien. En dat heet je eigen goed converterende product creëren. Easy and effortless. En wat je eigenlijk in deze training gaat leren is dat je hoe je je eigen outline van je eigen online training kunt gaan maken in minder dan 15 minuten tijd. Je hebt de eerste module van je eigen online training helemaal af en klaar om te verkopen. En je hebt aan het einde een hele goede converterende sales page geschreven voor dit fantastische product. Er zitten verschillende modules in deze training. Intentie van de training, jouw ideale klant helder krijgen. Hè, dit kun je natuurlijk ook heel goed gebruiken voor het verkopen van passieve producten die je niet zelf gecreëerd hebt. De outline van je online product helder krijgen binnen 15 minuten helder. De vorm van je online product. En diverse platforms voor je online product. En het schrijven van je sales page. Nou, die diverse platforms van je online product, daar wil ik even in de live training met jullie naar gaan kijken. Want deze training is al wat langer geleden opgenomen. Dus de platforms zijn ook een klein beetje verouderd. Dus daar wil ik eventjes hier live met jullie naar gaan kijken. Maar deze hele training komt dus vandaag in de Passief Inkomen Academy te staan. En kun je dus op je eigen tempo doorheen gaan. En mijn intentie met deze training is echt jou helpen een lege agenda te creëren terwijl jouw business easy en effortless doorloopt. En ik geloof dus heel erg dat kant-en-klare done for you producten daar heel goed aan bijdragen. Ja, zoals de Passief Inkomen Academy of de Digital Wealth Academy. Maar je kunt dus ook eigen producten gaan maken die je voor een leuke prijs kunt gaan wegzetten, waardoor er ook via die weg passief inkomen binnenkomt. Nou, je vindt hier gewoon een link waar je op kunt klikken en dan kun je direct de intentie van de training beluisteren. Dan heb je de eerste module, jouw ideale klant, heb ik ook een audio voor opgenomen. En daar zitten dan een aantal concrete vragen bij die jij kunt gaan beantwoorden, zodat jij eigenlijk binnen 30 minuten super veel clarity heeft over jouw ideale klant. Ik vind het heel leuk om Zinia hiervoor te gebruiken. Dat is een app waarbij ik zeg maar kan tekenen en stickers kan plakken. Waarmee ik heel visueel kan maken wie mijn ideale klant nu is. En dat is heel leuk als je het visueel maakt. Want dan gaat het ook veel meer voor je leven. En again, ook deze tip kun je heel erg gebruiken. Ook voor het verkopen van passieve producten. Want het is gewoon heel goed om helder te hebben wie jouw ideale klant is. Nou, dan ga je naar module 2, de outline van jouw online product. En daar ga ik je dus een aantal vragen stellen die jou heel snel helpen om te snappen. Hey, dit is een product, dit is het product dat ik ga verkopen. Mensen overdenken heel erg het maken van een online product. Ik zie mensen die daar jaren mee bezig zijn. Doe dat alsjeblieft niet. Je kan letterlijk binnen 15 minuten jouw online product af hebben. En de eerste module helemaal opgenomen hebben. Vervolgens ga je naar module 3 en dan ga je de vorm bedenken van je online product. Dus het is belangrijk om te snappen in welke manier ga je hem aanbieden. Ga ik het in audiovorm doen? Ga ik het via video doen? Ga ik het via geschreven teksten doen? Er zijn verschillende vormen waarop jij je online cursus kunt gaan maken. En ik stel ook altijd voor om bonussen te maken die jij tijdens jouw lanceerparty van je product erbij kunt aanbieden, zodat er een soort van natuurlijke urgentie is voor mensen om jouw product vandaag te kopen. Je wilt eigenlijk altijd een no-brainer maken voor mensen. Dat ze denken, nou, dit is zo'n fantastische deal. Dit wil ik gewoon, dit wil ik nu direct. Het voordeel van deze methode is dat je er één keer werk aan hebt en daarna heb je er geen werk meer aan. Dat is ook het doel van de bonussen. Dus de bonussen moeten iets zijn waar je even één keer aandacht aan in stopt, maar waarin daarna je er geen tijd meer aan kwijt bent, want anders is het niet echt passief. En de bonus moet altijd een hele goede quick fix zijn voor je probleem van je klant. Dus heel vaak geven mensen een 1-op-1 training cadeau als bonus. Maar dat is niet per se een quick fix. Als jouw klanten bijvoorbeeld, weet ik veel, een slechte huid hebben, dan is een quick fix voor hun een
heel duidelijk stappenplan waarbij ze in 3 stappen van hun huidproblemen afkomen. Dus denk bij bonussen altijd heel erg aan hoe kan ik een hele snelle quick fix creëren voor mijn klanten. Nou, en dan module 4 wil ik nu heel even bij stilstaan. Diverse platforms voor je online product. Je kunt gewoon de audio beluisteren die ik daarover heb opgenomen. Maar dat is dus wel een beetje een oude audio. Ik gebruikte in die tijd, ik heb eigenlijk ongeveer elk platform gebruikt. Ruzuku, Kajabi, WordPress, Matos. Al die dingen gebruik ik niet meer. Ik heb zelfs nog een gepersonaliseerde app gehad via GoodBarber. Op dit moment zou ik eigenlijk aanraden om ofwel School te gebruiken ofwel Beacons. Huddle is natuurlijk ook een optie, al heeft Huddle wel echt heel veel problemen op dit moment. Maar wat je ook heel makkelijk kunt doen is gewoon ChatGPT vragen van welk online platform past de beste bij mijn wensen. En dan vul je gewoon bij ChatGPT in wat jouw wensen zijn, waaraan jij wilt voldoen. Waaraan jij wilt dat een platform voldoet. Dat geef je door aan ChatGPT. En dan gaat ChatGPT jouw gepersonaliseerde platforms doorgeven die echt bij jou persoonlijk passen. Dus daar zou ik altijd voor kiezen. Hetzelfde geldt voor je betalingssysteem. Je kunt Plug & Pay gebruiken of je kunt Stripe gebruiken. Ik gebruik allebei. Ook daarin is het weer heel belangrijk te gaan kijken van wat zijn jouw persoonlijke wensen. Bij beide betaal je altijd commissies op het moment dat iemand een bestelling plaatst. Tenminste bij Molly en bij Stripe betaal je altijd commissies als iemand een bestelling geplaatst heeft. Bij Plug & Pay betaal je ook nog eens een maandelijkse fee voor gewoon je producten op die website mogen runnen. Maar ze hebben daar bijvoorbeeld wel kant-en-klare sales pages. Dus in principe heb je geen eigen website nodig als je voor Plug & Pay kiest. Dan kies je gewoon voor Plug & Pay. Daar maak je je eigen sales page op. Dat koppel je aan Molly. En dan kun je direct jouw product gaan verkopen. Maar Gens, schakel ook echt ChatGPT hierbij in om je daarbij te gaan helpen. Tot slot het schrijven van een sales page. Daarover heb ik ook een audio opgenomen. Ik ga even kijken waar ik die heb, of die hier nog staat. Hier staat die in ieder geval niet in, dus ik moet even apart opzoeken. Maar ik zeg altijd, ga op zoek naar een sales page die jij eerder hebt gezien, waar jij ook echt iets gekocht hebt. Want dat zijn vaak goed converterende sales pages. En ga die dan, zeg maar, kopiëren en tweaken. Ik ga deze sheet er even uithalen, want dit is allemaal niet meer van toepassing. En wat ik eigenlijk zou adviseren voor je sales page is ook om echt gewoon de sales page templates te gebruiken die al klaarstaan in Plug & Pay. En ook ChatGPT hier heel erg bij te gebruiken. Want ChatGPT is tegenwoordig natuurlijk de grootste vriend als het gaat om dit soort dingen. En dan kan je heel gepersonaliseerd maken. Dus dat is eventjes Zinia. Ja, Fatima, ik zou het even voor je schrijven. Zinia schrijf je zo, Z-I-N-N-I-A, als het goed is. En dit is echt een hele fijne module om, nou ja, om jouw eigen product te gaan creëren. Ik zit even te kijken of ik nog wat mis. Wat ik nog wel even als toevoeging wil geven. Als jij een product gaat maken, ga heel erg even bij jezelf nadenken. Wat gaat jou makkelijk af? Weet je, gaat video's maken jou makkelijk af? Of gaat een voice memo jou makkelijk af? Of gaat teksten schrijven jou makkelijk af? Courses kun je op heel veel verschillende manieren maken. Sommige mensen hebben een hele geschreven course. Kan tegenwoordig natuurlijk ook super makkelijk met ChatGPT. Sommige mensen houden net als ik het meest van audiofragmenten opnemen. Dus heel veel van mijn courses van vroeger waren allemaal audiofragmenten. Anderen vinden het weer heerlijk om video's te maken. Kies voor de vorm die jou het meest energie oplevert. Want daar gaan jouw klanten ook het meest aan hebben. Maar ga niet iets doen wat eigenlijk niet bij jou past. Kies voor de vorm die voor jou het makkelijkst is en voor jou het fijnst is. En ga echt aan de slag met de tools. En wat echt heel erg leuk is van deze module is dat je ook bijvoorbeeld de ideale klant en vooral de ideale klant is gewoon heel leuk om te gaan gebruiken. Ook om na te denken hoe jij je passieve business kunt laten groeien. En dus ook heel erg leuk om misschien een soort van mini-product te maken over bijvoorbeeld het passieve product dat jij verkoopt. Dus als je de DWA verkoopt of een passief inkomen product verkoopt, kan je daar misschien een mini-training over maken.
die je bijvoorbeeld gratis kunt gaan weggeven, waarna mensen zich daarna hopelijk voor jouw betaalde product willen gaan inschrijven. Ik zit nu zelfs te denken van misschien moet ik dat ook gaan doen, want het is op zich best wel een leuke opdracht. Dus dat is eigenlijk wat ik vandaag met jullie wilde gaan delen in de live training. Ik ben zelf heel erg excited over deze module, want het is gewoon mega waardevol. Het gaat je ook echt helpen om meer sales te maken voor de producten die je al verkoopt. Ik ben benieuwd, zijn hier vragen over van jullie? Zet even nee als je geen vragen hebt en stel je vragen als je hem wel hebt. En anders ga ik hem gewoon lekker vandaag voor jullie uploaden in de Academy. En kunnen jullie aan de slag gaan met deze fantastische training. Oké, top. Nou, ik zou zeggen, maak echt gebruik van de training. Ga ook echt ga echt door die modules heen. En als je niet een eigen product wil gaan maken, gebruik dan de modules om na te denken, oké, hoe kan ik mijn passieve product beter verkopen met de trainingsonderdelen die in deze module staat. Oké? Thank you guys. En jullie zien hem uiterlijk vanavond in de huddle staan. Oké, ciao, ciao.